Geweldig. Vind ik zo grappig, die kleine dingetjes. Ja, en daar komt er ook nog een. Daar nog eentje zie ik. Hier op het hoekje komt er nog een. Ja, leuk is dat. Verder zie ik niks. Volgens mij is dat er ook een, maar ik weet niet zeker. Daar komt een stukje papier naar boven. Want ik heb de hele middag bezoek gehad. Ten eerste kwam er een huishoudelijke zorger. Niet Claudia, maar een ander. Dan moet je er ook al aan denken. Mary is geweest, maar voordat Mary kwam, kwam er ook een meneer die ik ergens bij moest helpen. Die mag ik de volgende keer wel op de vlog zetten, want in principe heb ik hem al op de vlog, zonder dat ik het wist. Ja. Een hele goede middag, lieve vrienden. En welkom weer bij een gloednieuwe vlog van Corinna en de Beestenboer. Want ja, daar zijn jullie bij aanbeland. Dus helemaal gezellig. Het is vandaag alweer donderdag, de 13. Nee, niet waar. De 3e van de 11e. En we leven om 12 minuten over 1. Ik moet heel rap opschieten. Claudia komt niet. Nee, er komt weer een invalster. En waarom Claudia niet komt, Joost mag het weten. Want vanochtend, ja, meen ik nog steeds dat ze zou komen. Ik kreeg pas heel laat te weten dat er een ander kwam. Dus ja, hoe? Wat? Ik weet niet. Maar in ieder geval, en die komt rond 13:45. Dus ik moet even snel wezen. Ja, het wordt niet een grote normale ronde. Het wordt even een beetje kleiner. Maar ja, kennen we na die tijd. En na die tijd, om 1:00 kreeg ik ook bezoek. En ja, misschien dat die wel even mee werd lopen, want die ken ik al. Ja, enkel wist ik niet dat ik hem kon. Ik had hem wel al in mijn telefoon staan, maar we hadden dan niet met elkaar gebeld. Of wat dan ook, nee. Maar ja, oké, maakt allemaal niet uit. Ik moet voor hem even aan het werk. Ja, het is een hem, het is een manspersoon. Dus ja, dat gaan we proberen te doen en komt het allemaal wel goed. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van jullie dag en geniet zeker weer met ons mee. Zo, lieve vrienden, daar zijn we weer eventjes Rutte hoor. Ja, kom dan. Nee, ja, kom dan. Oh, goed, dikke doosje. Nou, kom dan. Nou ja, in ieder geval de hulp, die is boven bezig en... Het komt hopelijk allemaal goed. Ik wil jullie wat laten zien, want ik vraag eerst even, kennen jullie het nog herinneren, dat papiertje met die zaadjes erin die in de aarde moest? Nou, die heeft mijn begeleider dus, Erwin, al in een pot gedaan. Maar er komt al wat naar boven. Ja, echt waar hoor. Dat is zo leuk om dat te zien, die kleine dingetjes. Geweldig. Vind ik zo grappig, die kleine dingetjes. Ja, en daar komt er ook nog een. Daar nog eentje zie ik. Hier op het hoekje komt er nog een. Ja, leuk is dat. Verder zie ik niks. Volgens mij is dat er ook een, maar ik weet niet zeker. Daar komt een stukje papier naar boven. Nog. Ja, ik vind het wel grappig. We gaan het afwachten wat het verder gaat worden, hè. Ja, wat voor kleur bloemetje erin zitten, ik weet het niet, hoor. Hé, ladies? Oh ja, ben je mooi? Wat? Nou zeg. Grapjes. Maar oké, lieve vrienden, ik zal ook eventjes naar boven toe, dus even kijken wat ze aan het doen is. Want ik wil even ook een paar dingen gestreken hebben, dus het komt helemaal goed. Ik zou zeggen, geniet ze en tot later. Zo, lieve vrienden, ja, ik heb de hele middag niet kunnen vloggen of wat dan ook om jullie erbij te halen of zo. Want ik heb de hele middag bezoek gehad. Ten eerste kwam er een huishoudelijke zorger. Niet Claudia, maar een ander. Dan moet je er ook al aan denken. Mary is geweest, maar voordat Mary kwam, kwam er ook een meneer die ik ergens bij moest helpen.
Die mag ik de volgende keer wel op de vlog zetten. Want in principe heb ik hem al op de vlog. Zonder dat ik het wist. Ja. Dat is toen geweest met die lichtjesoptocht voor dat we aan het demonstreren waren. Dus ja, dat was het prille begin, hè? Vorig jaar al ergens of zoiets dergelijks, ik weet het al niet eens meer. Maar in ieder geval, daar liep ook een meneer bij. Daar heb ik even wat voor gedaan. En daar is hij heel blij mee. Helemaal dol enthousiast en gelukkig. Hij zat half te huilen, dus ja, dat doet je dan toch wel weer wat. En als hij dan er weer een keer komt, dan mag ik gewoon vloggen wat ik maar wil. Dus helemaal leuk, helemaal prima, helemaal in orde, ja. Maar ja, nou helaas dus niet. Nou ben ik wel met mijn eten bezig. Ik heb twee eieren nog staan. Nou, die moeten zacht gekookt worden. Dus ja, dan moet ik even opletten. En dan ga ik zo meteen een hapje eten. Ik heb koffie al klaar, ik heb mijn sapje al klaar, mijn bart staat al klaar. Dus ja, allemaal goed. En ik moet nog een vlog in elkaar zetten. En uiteraard, ja, wil ik ook tv kijken, want goede tijden, slechte tijden komt. Enkel dat moet ik terugzien. Ik moet sowieso terugkijken, ook naar She Yes to the Dress. Ja, dat wil ik ook zien. Dat vind ik leuk, vind ik mooi. Ja. Ik zit gelijk op mijn eieren te letten. En ik moet mijn mouw eventjes omhoog hebben vanwege mijn horloge. Want ja, dat gaat bijna koken. Dus ja, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet gewoon van jullie avond. Ga en ik ook doen. En we horen elkaar gewoon wel weer. Ik zou zeggen, tot later. Ja, lieve vrienden. Het is weer een teken dat ik weer naar boven toe ga. Want ja, het wordt alweer bijna licht. Wie weet, ik weet niet eens hoe laat het licht wordt. Maar het is in ieder geval 3:15 in de nacht. Van donderdag op vrijdag. Dus ik zeg tegen jullie, lieve vrienden, welterusten, slaap lekker. En tot over een aantal 10 uur. Doei!